Welkom, welkom en God zegen allemaal. We zijn er weer met de tijd waarin we leven en dat is de tegenwoordige tijd. Hè? En we gaan door met Openbaring hoofdstuk 3. We waren dus bezig met de brief aan de gemeente van Sardes, hoofdstuk 3 vers 1 tot en met 6. Maar we waren dus gekomen tot en met vers 2. Vandaag gaan we door met vers 3 tot en met 6. Nou, en Sardes is dus die steen. En ik dacht verleden aan die amuletten en al die dingetjes die men aan hun lichamen zet. Maar ook aan dingen die men voor hun huizen zet. Soms lijkt het op een versiering. Maar het is geen versiering. Het is geofferd. Er is gebeden op die dingen, zodat het een bescherming is, zonder dat je het weet. En dat zij die je kwaad willen doen wanneer ze naar binnen komen, dat het de mensen daar niet kwaad kan doen. Of geen kwaad kan doen. En zo heb je dus ook van die steentjes die men wikkelt in doekjes. En dan bindt men het om hun pols of hun enkel of om de babytjes hun pols. Is heel jammer. Of ze binden het als een kettingje om hun hals met zo'n steentje. Amuletten, allemaal dingen om ons te beschermen. Hè? We willen allemaal beschermd zijn. We willen ons veilig voelen. Maar het is de Heer Jezus en zijn bloed die ons alleen maar kunnen. Alleen de Heer en zijn bloed en door zijn bloed kunnen we beschermd zijn en beschermd worden. Dus laten we verder kijken naar wat de Heer zegt in de brief aan Sardes. We gaan nu naar vers 3 kijken. Bedenk dan hoe gij het ontvangen en gehoord hebt en bewaar het en bekeer u. Indien gij dan niet wakker wordt, zal ik komen als een dief. En gij zult niet weten op welk uur ik u zal overvallen. Nou, dit is heel gevaarlijk. Dit mag ons absoluut niet overkomen. Laten we even kijken naar wat de Heer Jezus hier precies wil zeggen aan de gemeente van Sardes. De Heer Jezus geeft een advies dat men zich moest herinneren wat ze hebben geleerd en dat wat ze geleerd hadden, dat ze dat stevig moesten vasthouden en ze moesten ook gehoorzaam zijn aan wat ze geleerd hadden en dat teruggeven aan de Heer. Toch? In roepingen, in bedieningen, in alles wat de Heer ons laat doen. En het moet ook waarlijk van de Heer zijn. En dat was iets dat de Heer waarop de Heer ze wees. Want het is ook belangrijk dat we altijd terug moeten geven aan de Heer. Ons hart moet altijd teruggaan naar de Heer. We moeten altijd naar de Heer gaan om ons te bekeren, om vergiffenis te vragen. En stel dat we naar rechts of links waren afgeweken. Of soms is het ook door onwetendheid. Maar als je het weer te weten komt, ga niet door. Maar dat we weer teruggaan naar Hem. Want de Heer zegt dat we ons krachtig moeten vasthouden daaraan in geloof en in de Heer alleen aan Hem. Laten we ons hart goed bewaren, zodat we niet vallen. Want als je hart niet goed bewaart, kom je gauw in een leugen terecht. En een leugen is een leugen, al is het maar een beetje. Het is precies als toen de duivel, de Heer Jezus, had verzocht en hij verdraaide die dingen eigenlijk. Van de Heer, van de Bijbel en het woord. Hij verdraaide die dingen. En zo heb je vele valse profeten en leraars nu. Die dingen even verdraaien. En dan lijkt het op de waarheid. En als je niet goed gaat onderzoeken. En de Heilige Geest vraagt om je te onderwijzen. Dan is je hart al eigenlijk meegenomen. Gestolen door de vijand. Dus daarvoor moeten we waken. En dat ons hart dus daar blijft. En de Heer Jezus zei dus. Bekeer u. Eigenlijk niet bekeren en vergiffenis vragen van zonde, maar het ging om het terugkeren van het hart, terug naar de weg van de Heer, elke keer wanneer we, dus laat me het goed zeggen, terug naar het hart van de Heer, elke keer dat we van de weg van de Heer geraken. Want je kan van de weg afraken, toch? Maar je kan weer terugkomen op die weg. De Heer heeft nooit gezegd dat wanneer je van die weg afgaat, dat Hij je direct heeft verdoemd naar de hel of niet meer naar je kijkt of je niet meer lief heeft. Nee, de Heer heeft je juist lief wanneer je nederig bent en je weer
buigt voor hem en zegt, Heere, vergeef me. Ik ben verkeerd gegaan. Soms nemen we besluiten. Soms doen we dingen waarvan we eigenlijk een heel klein gevoel hadden. Van, eigenlijk moet ik dit niet doen. Of een gedachte van, boy. Alsof de Heilige Geest ons met die zachte stem weer wil overtuigen. Nee, doe het niet. Maar we gaan door. En als we dan terugkeren, is de Heer blij. Hij opent zijn armen en zegt, kom mijn kind. Kom weer op de weg. Dus dat bedoelt de Heer met die vergeving, of die bekering. En het vragen om vergiffenis. En de Heer is altijd bereid om ons te vergeven als we oprechte spijt hebben. Want je moet ook oprecht spijt hebben. Het moet niet zijn zoals in Romeinen 9 staat. Dat we, is het 9? Laat maar zeggen Romeinen. Als ik het goed heb, is het 9. Maar ik weet het niet zeker. Maar het staat wel in Romeinen. Dat is het nou een vrijbrief eigenlijk? Ik zeg het met mijn eigen woorden. Is het een vrijbrief dat omdat we bekeerd zijn en genade hebben gehad. Dat we keer op keer zondigen. Omdat we weten dat als we vergeving vragen, dat de Heer ons vergeeft. Nee, niet op zo'n manier. Het moet zijn op een manier van, ik had het een beetje geweten of ik had het niet geweten. En ik ben toch van de weg afgegaan. En je toont oprecht berouw. Oprecht berouw. Dat is wat de Heer ziet. Hij ziet het hart aan. Oké. En dan gaat het om deze laatste dagen. Wat is eigenlijk de toepassing in deze laatste dagen? We zijn in feite worden we herinnerd eraan om ons vast te houden aan de wet van Mozes, maar in die genadetijd waarin we zijn. Er gaat een hele grote verdrukking komen op de hele wereld. En dan zal dan te zien zijn of wij van de Heere zijn of niet. En de antichrist en de valse profeet zullen het aanbidden van het beest doordrukken. Nou, dat vasthouden aan dat wat Mozes aan de Joden had gegeven, dat waren de 10 geboden, dat gaat door in deze tijd in de genade van de Heere. Laten we even lezen Maleachi 4, vers 4. Daarin is het duidelijk geschreven. Laten we dat even samen opzoeken. Daar staat duidelijk, nogmaals, Maleachi 4, vers 4. Daar staat duidelijk, gedenk de wet van Mozes, mijn knecht, die ik hem op Horeb geboden heb voor gans Israël, inzettingen en verordeningen. Oké, dit moet niet in een verkeerd daglicht worden geplaatst, dat we ons aan wetten moeten houden en dat we dingen moeten gaan doen volgens wetten. Nee, het gaat om die 10 geboden die nog steeds gelden. Want de Heer Jezus heeft gezegd, hij is niet gekomen om die geboden te niet te doen, maar om ze te vervullen. En die 10 geboden zijn allemaal nog steeds van kracht, omdat de Heer ze heeft vervat in die 2 geboden die hij gaf. Dus als je die 10 geboden leest, dan lees je ook alles wat de Heer heeft gezegd. Heb de Heer lief bovenal en je naaste als jezelf. En zo zegt de Heer, gedenk dan wat Mozes jullie gegeven heeft. Nu kunnen we het, we hoeven geen offers te brengen met geen dierenoffers, bloedoffers te brengen. Dat bloedoffer heeft de Heer gebracht. Hij heeft dat bloedoffer gebracht. Bloedoffers waren belangrijk, omdat bloed kracht heeft en dat offer, alleen dat offer nam de Heer aan om onze zonden te vergeven in die tijd. Maar de Heer Jezus is als het geslachte lam aan het kruis genageld. Dus dat offer, dat bloedoffer, is door hem gebracht. Als je kijkt naar verschillende religieën, wat de mensen doen, dan zie je dat ze offeren. Ze offeren in hun religie. Ze offeren stieren. Ze offeren allerlei. Het gaat om bloedoffers. En een bloedoffer is belangrijk. Maar wat deze religieën niet begrijpen, of tenminste de oprechte mensen die oprecht God willen dienen eigenlijk, maar ze zitten in die religie vanaf geboorte. Ze denken dat het vereiste is, dat moeten ze doen. En ze doen het met geheel hun hart, oprecht. Maar dat bloed kan niemand redden. Dat bloed kan niets recht trekken. Dat bloed is nu
een afgodenoffer geworden, omdat de Heere Jezus zichzelf al gegeven heeft als het bloedoffer. Dus wij zitten niet meer onder die wetten om steeds weer te offeren en dingen om ons aan dingen te houden van toen, voordat de Heere Jezus was gestorven. Maar door de Heilige Geest kunnen we leven zoals de Heere dat wil. En zegt u zelf, gaat u stelen? Nee, de Heilige Geest in jou maakt gewoon dat je een afkeer krijgt van die zondige praktijken die we vroeger deden. We waren ook in zonde. Maar door de Heilige Geest zijn we gereinigd, geheiligd. Door het bloed zijn we gereinigd, geheiligd. En we zijn nu op een plek waar we kunnen zeggen, oh nee, dat doe ik niet hoor. Ik doe het niet meer. Ja? Net als toen ik vertelde dat ik altijd een broodje ging stelen of een bol. Op een gegeven moment komt de Heilige Geest je te hulp. Want je mag het niet doen. En het is gestopt. Het is gewoon van de een op de andere dag gestopt. Goed. Dan is dat dus een waarschuwing van de Heere. Dat we in deze laatste dagen, waar de antichrist en de valse profeet de aanbidding van het beest zullen doordrukken. Het zal echt zwaar zijn voor degene die zich vastklampen aan de Heere. En we gaan dus heel erg versterkt moeten worden om niet afvallig te worden. Want er staat dat zelfs de overgebleven groep die zich vastklampt aan de Heere verleid kan worden. En als we niet willen terugvallen, moeten we vastklampen aan de geboden van de Heere. En vasthouden door geloof. Je houdt vast aan wat de Heere je zegt, door geloof. En het is het geloof in de Heere Jezus. Laten we lezen. We gaan dat even na in Openbaringen 12, vers 17. Openbaringen 12, we gaan het samen lezen, vers 17. Daar staat, en de draak werd toornig op de vrouw en ging heen om oorlog te voeren tegen de overigen van haar nageslacht, die de geboden van God bewaren en het getuigenis van Jezus hebben. Ziet u daar? Daar staat duidelijk op wie de draak toornig wordt. Op de vrouw en haar nageslacht. Dat zijn wij gelovigen. En die de geboden van God bewaren. En het getuigenis van Jezus hebben. Je kan een getuigenis van Jezus hebben, maar je gaat er lijnrecht tegenover in. Door allerlei dingen te... Er zijn vele valse leraars en profeten die dingen verkondigen. Dat je dit wel mag doen en dat niet. We hadden het eerder besproken dat er mensen zijn die leren. Er zijn groepen die geloven dat al wat je doet, het is helemaal niet erg. Als je eenmaal bekeerd bent, dan ben je gered, is je ziel gered. Wat je doet is met je lichaam, dus het is geen zonde, het is niet erg, de Heere vergeeft. Dat soort dingen zijn er ook. En de Heere zegt hier duidelijk wat het is. En er is nog een vers dat we kunnen lezen. En dat is... 14, Openbaring 14, vers 12. Ja. Even opzoeken. 14, vers 12. We lezen uit de YouVersion van de NBG-Bijbel. Vers 12. Ja, heb ik al. Hier blijkt de volharding der heiligen die de geboden Gods en het geloof in Jezus bewaren. Het is duidelijk. Hier blijkt de volharding. Oké, laten we lezen vers 11 en 12. Dan gaat het duidelijker zijn. En de rook van hun pijniging stijgt op in alle eeuwigheden. En zij hebben geen rust, dag en nacht, die het beest en zijn beeld aanbidden. En al wie het merkteken van zijn naam ontvangt. En hier blijkt de volharding der heiligen die de geboden Gods en het geloof in Jezus bewaren. Dus daar hebben we deze straf niet. Want daar hebben wij volhard in de geboden Gods en het geloof van de Heer, in de Heer Jezus bewaard. En dat redt ons. Oké, dat is dus duidelijk
We moeten dus aldoor alert zijn, waakzaam. En we moeten altijd kijken dat wanneer de vijand rondgaat als een brullende leeuw, zoekende wie hij kan stelen, doden, vernielen, vernietigen, dat niet met ons gebeurt. Dus hoe ben je waakzaam? Door nederig te zijn in de eerste plaats. Heel laag. Laag. Laat je stem niet horen aldoor. Om te tonen dat je gelijk hebt. Niemand heeft gelijk. Alleen de Heere heeft gelijk. En nederig. Nooit overmoedig zijn. En dat we denken dat we niet kunnen vallen vanwege onze geweldig geloof. Want er staat in de Bijbel dat zelfs de uitverkorenen gaan verleid worden. En als het in de Bijbel staat, moeten we heel voorzichtig zijn. Als we ons hart niet bewaken en wandelen in geloof, zal de vijand komen om ons te vernietigen. Ik wil toch samen met u lezen 1 Korintiërs 10 vers 12. Laten we even kijken wat daar staat. Dus dat is ten aanzien van wanneer we niet nederig zijn en denken dat ons geloof zo sterk is. Er staat daar, daarom, wie meent te staan, zie toe dat hij niet vallen. Dus dat is een duidelijke waarschuwing. Dan gaan we nu, de Heere zal dus als een dief komen. En ons overvallen als we in zo'n situatie zijn. Goed, dan gaan we naar vers 4. Doch, gij hebt enkele personen te Sardes die hun klederen niet hebben bezoedeld. En zij zullen met mij in witte kleren wandelen, omdat zij het waardig zijn. Nou, dat zijn enkele personen. Ja? Eigenlijk kan je duidelijk zeggen, de val van Sardes kan eigenlijk het kan een herinnering zijn van een verhaal, van een vertrouwen op de verkeerde plek. En men was dus niet waakzaam. Maar, ondanks dat de kerk als het ware dood was, waren er toch een paar, enkele, die wandelden zoals de Heere het wilde, met een perfect hart. Met een hart dat perfect was voor de Heere. Nou, denk eraan wat de Heere zei aan Elia. Hij zei, laten we het liever lezen, want als ik het in mijn eigen woorden ga zeggen, dan is het een beetje anders. Laten we even samen lezen in 1 Koningen 19 vers 18, wat de Heere Jezus aan Elia zei, toen dat van de Baal-priesters aan de orde was gekomen. Laten we dat even lezen. Daar staat, doch ik zal in Israël 7000 overlaten, alle knieën die zich niet gebogen hebben voor de Baal, en elke mond die hem niet gekust heeft. Zie je, dit zijn maar enkele van de zoveel Israëlieten. En dat was ook hier in Sardes. Enkele. Die hun klederen niet hebben bezoedeld. Ze hebben hun klederen wit gehouden. Ze zijn trouw gebleven. En in de waarheid aan de Heere. En dus is hun kleed zonder vlek of rimpel. Dat staat ook in Efeziërs 5 vers 27. En dat verwijst dus dat zij met hem gekleed in witte klederen zullen wandelen. Als in feite de verlosten die wandelen in de hemelse plaatsen. En hier staat omdat zij het waardig zijn. Ja, dus dat is wat de Heere zegt. Over die enkele personen. Ze zijn het waardig. Laten we de Heere waardig zijn. Hè? Laten we ons hart werkelijk bewaren. Want er zijn maar enkele die trouw bevonden zijn. Laten we allemaal
trouw zijn aan de Heer. Ja. Als je ook kijkt naar de geschiedenis, dan zie je steeds dat er enkelen opstonden. Ja, de Heer riep sommige mensen om echt de grote schare te roepen en tot heiligheid te brengen. In de tijd. Je had steeds weer net een opwekking in de tijd. Een opwekking en dan weer iemand die een opwekking bracht. Zoals John Bunyan, Sorsenday, de Moravians. Daar had je ook Billy Graham. Je had ook Maria Woodward Etter. Welke naam ken ik nog meer? Reinhard Bonnke, die is laatst overleden. Zo had je dus mensen die de Heere liet opstaan voor een opwekking. Benny Hinn. Ja. En de Heere wil dat we allemaal eigenlijk zo moeten zijn. Het moet niet enkelen zijn. Het moet iedereen zijn. Vers 5. Wie overwint zal aldus bekleed worden met witte klederen. Zie je? Dus net als die enkelen. En ik zal zijn naam geenszins uitwissen uit het boek des levens, maar ik zal zijn naam beleiden voor mijn vader en voor zijn engelen. Wauw, dat zijn mooie beloftes voor mensen die overwinnen. Er zijn 3 beloftes. De eerste is dat we bekleed worden met witte klederen. Nou, en als je kijkt naar de tabernakel van Mozes, dan zie je dat het omgeven was door witte linnen. En dat kunnen we lezen in Exodus 27 vers 18. En elke hemelbewoner draagt wit. Dat kunnen we lezen in Openbaringen 4 vers 4, Openbaringen 6 vers 11 en Openbaringen 7 vers 9. Dus dat witte laat eigenlijk zien de rechtvaardigheid van de heiligen. En in Openbaringen 19 vers 8 lezen we dat wanneer je bekleed bent in witte klederen, dat het betekent dat je in feite een gehoorzaam leven aan de Heere hebt gehad. En dat kan je weer lezen in Galaten 2 vers 20. En het is een belangrijk ding, dus wanneer je ergens leest van witte klederen, wat de Heere daarmee bedoelt. Dus een het is een diepe geestelijke betekenis van heiligheid. Dat je van binnenuit heilig bent. En soms zien we het wanneer we iets willen doen voor de Heer. Of iets in een bijzondere tijd zijn van onszelf. Misschien in een vaste tijd. Of zo dat je wit wil dragen. Maar het heeft niet te maken met die kleren die je nu draagt. Want de Heer gaat ons kleden met wittere kleden. Daarom staat er, je zal bekleed worden met witte klederen. De tweede belofte is dat je naam en ik zal zijn naam geenszins uitwissen uit het boek des levens. Het boek des levens bestaat echt. Dit boek des levens is in de hemel. En elke keer wanneer iemand bekeerd wordt de naam, als iemand gered is, wordt de naam van de persoon in het boek des levens opgeschreven. En dan weten de engelen, wanneer ze die naam lezen, dat jij verwelkom mag worden in de hemel. We kunnen het lezen in Filippenzen 4, vers 3. Ook in Openbaringen 13, vers 8. Openbaringen 17, vers 8. 20, vers 12 en 15. Openbaringen 21 vers 27 en Openbaringen 22 vers 19, dat als een naam, er staat ook dat als een naam wordt uitgewist, hier staat ik zal zijn naam geenszins uitwissen, wil zeggen dat die naam er dus stond. Het was er eerst. En dat is dus in feite die waarschuwing. Want het is mogelijk dat je gered bent en dat je naam in het boek des levens is opgeschreven door de engelen. Maar dat er een moment komt dat je naam uitgewist wordt. Hoe vreselijk is dat niet? Hassel, hassel, brother Nangasisa, hassel. Dat een ding voor jou is tang in een boek of fulibi. Laat het daar blijven. Amus tang. Het mag niet uitgewist worden. En dat is iets waarvoor je moet hosselen, waarvoor je moet vechten.
als we dat niet doen, als we niet volhouden tot het einde, kunnen we onze zalving en onze redding verliezen. Het staat er in Matthäus 24, vers 13. En dan zal het dus nodig zijn, zoals het in Judas staat 15, dat de Heere ons heeft herinnerd. En als je eens de Heere hebt gekend, dat de Heere die de mensen heeft gered uit het land van Egypte, dat hij ze nadien toch heeft vernietigd, omdat ze niet hadden geloofd. Dat kan ook met ons gebeuren. Dat staat in Judas 15, vers 15. Dus, dat is dus ook een belofte. De Heere zal geenszins je naam uitwissen als je overwint. Als je dus volhardt tot het einde. En de derde belofte. Maar ik zal zijn naam belijden voor mijn vader en voor zijn engelen. De Heere laat weten dat zij die overwinnen, dat hij hun naam zal noemen voor God de Vader. En Vader, de Vader God, hij is in het hemelse domein. En waar de Vader God is, zijn ook zijn engelen, als een vergadering van engelen. En deze engelen, die bij de Vader zijn, die staan daar en gaan horen dat de Heer Jezus je naam noemt voor de Heer. En zegt, ja, deze is een getrouwe dienaar geweest. Is dat niet heerlijk? Dat is geweldig. En dat staat ons te wachten. Dus, volhard tot het einde. Kom terug, broeders en zusters. Kom terug. Roddel niet over elkaar. Dat brengt je van God af. Kijk niet naar andere dingen van mensen. Let niet op dingen die niet nodig zijn. Maar dien de Heer. Laat alles wat je van de Heer afbrengt. En dat je stresst. En dat je gewoon weg niet laat bidden. Je kan niet bidden. Laat die dingen los. En kom bij de Heer. Want we moeten het halen. We moeten het halen. De Heer heeft deze beloftes voor een ieder. Een ieder. En laat je naam niet uitgewist worden. Vers 6. Wie een oor heeft, die horen. Wat de geest tot de gemeenten zegt. Dit is de Heilige Geest. Als u zich nu schuldig voelt. Als u zich nu voelt alsof u moet bidden. Als u nu voelt dat er iets aan de hand is in uw leven dat u niet kan plaatsen. Of dat u niet alert bent. Ga in gebed. Ik wil nu met u bidden. Ik ervaar dat ik nu moet bidden met u. Laten we bidden. Laten we knielen en bidden. Heren. Dank u wel voor deze Bijbelstudie. Dank u wel voor wat u doet in een ieders leven. O Heer in de hemel, vergeef ons onze zonde, maar onze schuld waar we van uw pad afgeraakt zijn, door welke reden dan ook. Geen reden is voor u te groot om ons terug te halen, Heer. Raak een ieder aan die luistert en die een hart heeft, een bezwaard hart, Heer. Elk een die nu luistert en een bezwaard hart heeft, Heer. Breng die persoon terug naar uw hart. Laat die persoon loslaten. Help die persoon om los te laten en terug te gaan naar het vaderhart. Want Heer, u komt spoedig terug. En de verdrukking zal niet weinig zijn. Maar u alleen, Heer, kunt ons redden. En ons helpen om het te halen. Om de eindstreep te behalen. Dank u, Jezus. Dank u dat u nu op dit moment, Heer, velen terugleidt naar uw vaderhart. Dat u velen weer uit de greep van de vijand, die rondgaat om te slachten, te stelen en te vernietigen, dat u ze losrukt uit die klauwen van de vijand. Zodat ze weer, Heer, in het leven en het licht van Jezus kunnen wandelen. Dank u, Heer. We danken u. We prijzen uw wonderbare naam. Prachtige God die u bent. Dank u wel. Voor uw kracht, dank u Heilige Geest, dat u de oren opent om te horen. En dat u de harten overtuigt van zonde, gerechtigheid en oordeel. En de waarheid plant in de harten. In de naam van Jezus. Amen. Mijn broeder en zuster, ik wens u God zegen toe. Ik geloof, u bent op de goede weg. Als u nu een bezwaard hart hebt en gaat in een gebed. Na deze studie, ga tot uw hemelse Vader. Ga tot de Heere Jezus. Stop niet.
Blijf in een gebedshouding. En de Heere gaat u verlossen. Amen. Bless you, Lobby One. En tot de volgende video.